Ja, en we hebben een hele bijzondere gast hier. Ze sting afgelopen zaterdag nog in het De La Mar Theater. Het was de finale van het Amsterdam Kleinkunstfestival. De jury heeft helaas niet voor haar gekozen als winnaar, maar het publiek daarentegen massaal wel. Ze wonnen nog de publieksprijs van het Amsterdamse Kleinkunstfestival. En ze is hier, Eva Krutse. Welkom en gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, en we gaan meteen nog een klein stukje van haar voorstelling kijken. Oh. Ja. Nee, maar... Ja, nee, dat begrijp ik ook wel. Maar... Ja, nou, als ik het dus even samenvat, zeg maar. Dan zeg je dat je het bij deze ene date wil laten. Omdat je dus na al die MSN-gesprekken weliswaar... dat je bij deze ene date wil laten omdat je vindt ten eerste dat het te snel gaat. Toch? En ten tweede voel je de klik niet echt. Oh, nou Paul, ik heb godzijdank eventjes onze MSN-gesprekken uitgeprint. Dat maakt dit gesprek toch een stuk makkelijker. Anders zouden we snel gaan vervallen in wel eens niet de spelletjes. En daar is leven echt te kort voor, denk ik. Ja, Eva Krutse, ik hoop dat dit gesprek ook makkelijk gaat en niet in wel eens niet de spelletjes gaat vervallen. Ja, je cabaretvoorstelling Hoogtevrees heet het. Ja. Ja, en je hebt dus de publieksprijs gewonnen. Dat klopt. Wat ging er door je heen op het moment dat je hoorde dat je die prijs had gewonnen? Ja, ik was heel blij. Ja? Ja, ik was namelijk best wel teleurgesteld over het feit dat ik derde was gewonnen. Ja, want zo begon het, hè? De jury ging van derde en toen kreeg je het dus het was een derde plek. En toen dacht ik, shit. Ja. En toen ging ik daar staan en toen hoopte ik gewoon heel erg van, oh, please, die publieksprijs. Ja, laat mij nog een prijs winnen. Dat lijkt me heel tof. Maar dus toen ik dat hoorde, toen dacht ik gewoon van, oh, yes. Ja, ik weet niet wat ik was heel blij, ja. Ja, want de jury die bestond volgens mij uit 5 mensen of zo. En in die zaal zaten meer dan 900 man. Dus ik kan me voorstellen dat dit eigenlijk nog veel meer waardering is voor jouw voorstelling. Ja, het is wel tof. Het publiek is toch belangrijk. Dus, hoewel ik het daar niet zozeer voor heb geschreven, is het wel heel fijn dat het door een groot publiek wordt gewaardeerd. En dat ze het leuk vinden om naar te kijken. Dat is heel fijn. Ja, want waar gaat jouw voorstelling over? Dat wordt altijd gevraagd en dat vind ik altijd een hele moeilijke vraag, omdat het is niet een verhaaltje wat van A tot Z is. Dus het is heel moeilijk om te zeggen van, nou, daar gaat het over. Mm-hmm. Maar het komt dan altijd toch alweer over bepaalde grote thema's in het leven. En dan gaat het eigenlijk over angst en over het feit dat je opgroeit met de zekerheid dat er een hemel is. Tenminste, zo ben ik opgegroeid. En de angst op een gegeven moment dat je erachter komt dat dat misschien niet zo is. Dat dit leven er maar 1 keer is en dat er van alles moet gebeuren en dat het ook allemaal snel moet en goed moet. En eigenlijk die druk, daarvan, daar gaat het misschien nog wel het meest over. Ja. De druk van het leven? Ja, van het goed willen doen en de twijfel van hoe je het dan allemaal zo goed mogelijk doet. Je bent echt een twijfelaar? Ja, nou, een twijfelaar. Nou, ik ben een beetje... Ja, nee, ik weet het niet. Ja, misschien wel. Dat zijn wel dingen waar ik kennelijk mee bezig ben. Want ik weet ook niet hoe dat komt. Maar ja, een twijfelaar, ik weet niet. Ik vind het gewoon soms heel ingewikkeld, het leven. Ja, nu zit ik echt al helemaal... Kom ik niet meer uit mijn woorden. Maar het zijn wel dingen waar ik middenin zit. En keuzes maken van dit vak of dat. Of toch studeren of niet. Gewoon al die kleine dingen. Want je hebt een musicalopleiding gedaan bij Frank Sanders. Ja. Je staat nu op het podium met een cabaretvoorstelling. Ja. Is dat ook een moeilijke keuze? Waar ga je voor? Nee, maar dat was meer omdat ik toen ik naar Frank ging... nog niet helemaal wist wat het was. En het was niet zozeer dat ik naar een musicalopleiding wilde... maar wel gewoon wilde zingen, spelen... en dans ook heel erg leuk vond. Mm-hmm. Dus, want ook al die 3 facetten zijn ook heel duidelijk in jouw voorstelling te zien. Hè? Ja, je hebt hele gave gimpen aan en dingen. En dat begint al meteen met dat je schoenen eigenlijk muziek maken of drummen. Ja. En je gaat dansen en je zingt hele mooie nummers. Laten we straks ook nog even een stukje van horen. Mm-hmm. Waar ik dan heel erg benieuwd naar ben... is, jij was als derde op die avond, als laatste. Ja. Waar ben je dan? Sta je in de coulissen zenuwachtig nagelbijten naar de anderen te kijken? Of hoe? Ja, nee. Ja, ik wist al dat ik als derde zou zijn. Wat doe je dan? Terwijl de andere spelen was ik gewoon nog een beetje... In het begin liep ik nog een beetje met joggingpak. En op een gegeven moment
na de eerste ging ik me een beetje opmaken en omkleden. Want er is niks ergers dan dat je al helemaal zo klaar staat. Ja, en dan nog 1,5 uur moet wachten. Nou ja, dat houdt je lichaam gewoon niet vol. Dus beneden in de kleedkamer kun je gewoon nog heel relaxed, alsof er niks aan de hand is. En als je behoefte hebt om te weten hoe ver het staat, dan draai je even aan van waar ze zitten. En dan denk je, oké, nou, en dan doe je het weer uit. En dan... Maar hoe heb je je zenuwen onder controle? Ja, geen idee. Dat is een bepaald soort... ik denk, ik was wel rete zenuwachtig. Zeker de finale. De halve finale viel ik nog wel mee. Maar de finale stond ik echt ook in de coulissen zo van... Oh, en toen ik ook opkwam, toen ging er alweer van alles mis. Er viel een microfoon om en mijn pianist die stond niet aan en zo. Nou, toen dacht ik wel even, toen ik boven op de vleugel stond van... Help. Ja, schiet me maar lekker, weet je wel. Ja. maar je zit in zo'n euforie of zo'n... hoe zeg je dat? Adrenaline kick. En je weet wel gewoon heel goed wat je doet. Dus dat neemt het gewoon over en je gaat gewoon. Ja. En 2 dagen later word je weer wakker en denk je... Wow, wat was dat allemaal? Ja, want wat nu? Wat gaat er nu gebeuren? We gaan nu hebben nog een naspeelweek. Dus we gaan nog in Klein Bellevue in Amsterdam nog een week spelen. En dan komen er ook veel nog impresariaten kijken. En hoop ik... Die dan kunnen gaan boeken? Ja, die dan kunnen zeggen van... Hey, we vinden jou leuk, kom je bij ons, we gaan jou boeken. En leuk. Ja. En daarnaast gaan we nog een finalistentournee. Dus met de 3 finalisten gaan we nog van september tot december toeren. Ja. Kom je nog hier ergens in het zuiden? Nou, ik kom op een cabaretfestival op 30 september. Speel ik in Maastricht. In Maastricht, ja. Dus dan ben ik in het zuiden. En in de tour vast ook wel. Maar dat hele tourschema, dat moet nog allemaal een beetje officieel worden. Dus, we moeten gewoon dat schema goed in de gaten gaan houden. Als we jou, of op mijn site www.evakrutse.nl. Daar heb ik sowieso altijd een up-to-date speellijst en dat soort dingen. Ja, want je komt uit Maastricht. Dat weten misschien veel mensen ook niet van jou. Ze horen het in ieder geval niet aan je. Nee. Ben je nog veel hier in Limburg? Ja, mijn hele familie die woont hier in Roermond. Of van mijn moeders kant. Ja. En mijn vader die woont nog in Maastricht. En nog wel wat vriendinnen. En dus ik ben er nog wel eens, ja. Maar je bent niet Limburgstalig opgegroeid, toch? Nee. Tenminste niet Maastrichts. Nee, en toen ik op school kwam bij Frank Sanders, toen werd meteen het eerste jaar natuurlijk heel veel logopedie en alles om die zachte G en de R eruit te krijgen. Precies. Want dat willen ze niet. Nee, dat hoort niet. Dat hoort niet. Nee. De mensen die het gezien hebben, die kunnen zien dat je inderdaad ontzettend grappig bent. Dat je supermooi kan zingen. Er zat een act in, die vond ik zelf fantastisch. Dat je een hardloop-act en je vertelde over wat je allemaal hebt gedaan. Je hebt de nieren afgestaan en je hebt gereisd en lalala. Word je dan door bepaalde cabaretiers of door bepaalde actrices geïnspireerd? Of hoe kom je op je grappen? Of hoe verzin je die dingen? Hoe verzin ik ze? Die Vondelpark, dat was... het is vaak gewoon een situatie waar je in zit, die je gaat dramatiseren, zeg maar. Dus dat je echt zoiets hebt meegemaakt? Ja, nou, in Vondelpark was het meer zo dat iemand zei dat hij in het weekend altijd 2 kranten kocht. Omdat hij dan vond hij dat leuk. En ik dacht altijd, oh fuck, ik moet 1 krant, vind ik al zo moeilijk om het allemaal door te spitten. En eigenlijk vanuit dat... ging ik een beetje rennen en kwam er een personage naar boven. En dat heb ik toen snel opgenomen. En nou ja, zo komt zoiets een beetje tot stand. En uiteindelijk ga je het wel uitwerken van een paar goede grappen erin doen of zo. Maar, ik weet niet. Het is niet dat ik zo achter mijn laptopje zit en dat ik denk dan ga ik zo'n vrouw die rent in het park. Meestal ontstaat dat gewoon of in de repetitieruimte of gewoon bij mij in de woonkamer. Ja, op straat waar je het ziet. Ja. En nu? Je hebt dan die tour, die ga je doen. Maar wat zijn nu wat is je ambitie? Wat zijn je dromen? Die tour en ik wil gewoon het liefst zo snel mogelijk, maar in ieder geval, ik heb heel veel zin om het weer uit te gaan bouwen tot avondvullend. Want dit was een half uur? Een half uur, ja. Ja, dus een half uur. Dus dan ga ik het schrijven na 1 uur en een kwartier. En daar heb ik heel veel zin in, omdat het ook ergens heel moeilijk is om in dat half uur dat te laten zien en dat te willen vertellen en dat dan allemaal samen te krijgen of zo. En ik heb heel veel zin om weer lekker te gaan schrijven en te gaan kijken hoe ik dit toch uit kan bouwen tot 1 uur en een kwartier, waarin je gewoon, naast dat het heel grappig is, ook iets kan vertellen. En dat... dat ga je nu doen. Zie je het winnen van deze prijs als een doorbraak? Of de kans op een doorbraak? Nou, een doorbraak. Het is een super fijne
dat is een heerlijk begin van mijn eerste programma. Zo zie ik het. En wat er allemaal nog op me afkomt of wat ik de komende tijd ga doen, dat weet ik nog niet. Maar het is een mooi begin van iets waar ik een jaar geleden over ben begonnen. Ja. En nu hier te zijn, dat vind ik een heel... het is een fantastisch begin. Ik denk dat je geen beter begin had kunnen hebben. Nee. Dankjewel dat je hier was en ik wens je heel veel succes. Maar we gaan eerst nog naar een nummer van jou uit de voorstelling luisteren. Oké. Klein stukje. Maar nu ik 10 paar heb versleten, zou ik toch moeten weten dat het iets te hoog gegrepen is misschien. Dat ik niet hoger dan de bomen, amper van de God zal komen. En de hemel niet snel van dichtbij zal zien. Al hoop ik soms